Het Bezelsbroek moet een paradijs worden voor bijzondere bloemen en planten die gedijen bij nattigheid. Om ook in Midden-Limburg een grote soortenrijkdom te krijgen, is er geshopt in Gelderland. In de laatste fase hebben we dan maaisel over de geplagde percelen gestrooid. Ja. En dat maaisel dat komt uit de Bruuk. De Bruuk dat ligt bij Groesbeek, bij Nijmegen. Ja. En eigenlijk in de Bruuk vind ik een van de meest waardevolle graslandsituaties, hooilandsituaties van Nederland. Ja. Een enorme soortenrijkdom. Die we hopen hiermee, die zaden die zitten hier nog in het maaisel, die hopen hiermee ook weer terug te krijgen in dit gebied. Ja, wat moet je krijgen dan? Dan moet je echt denken aan orchideeënsoorten, aan zeggensoorten, echt wel de soortenrijke hooilanden van Limburg, die zich bij dit soort natte situaties horen. Als je die grond als je dat plagt, dan kun je daarop wachten tot dat vanzelf ontstaat. Maar hiermee hopen we dat toch een impuls te geven dat dat toch iets sneller gebeurt. Ja, hoeveel sneller? Ik denk als je hier over een jaar of 4, 5 terugkomt, dat je hier toch wel echt al een hele soortenrijke situatie gaat aantreffen met ratelaar, orchideeënsoorten, noem maar op, dat soort soorten. Even over dat Bezelsbroek. Het wordt ook wel de natte natuurparel genoemd, of een natte natuurparel. Ja, hier zien we wel waarom, hè? Ja, dit is eigenlijk het Bezelsbroek in een nutshell. De afwisseling tussen die natte hooilanden waar we net zijn geweest, maar ook die broekbossen. En die zijn allemaal gebaat bij een hogere waterstand. Dus daar helpt dat dempen van die Hulbeek er allemaal bij. En juist die afwisseling tussen nat en iets droger, hogere vegetatie, broekbossen en lagere vegetatie. Voedselrijker, voedselarmer, juist al die gradiënten die maken dat dit eigenlijk een heel soortenrijk en gevarieerd gebied is. Ja. Waar eigenlijk heel veel dieren en planten van profiteren. Bezelsbroek ligt zo'n 2 kilometer die kant uit en hier ligt de Maas. En ja, waarom staan we hier? Waarom staan we hier? Ja, we hebben met de vrijkomende grond die we in Bezel hebben afgegraven, hebben we samen met het waterschap Limburg hier de dijk verzwaard. Dus in 2021 dreigde Bezel overspoeld te worden door het Maaswater. Ja, stonden ze hier met zandzakken? Met man en macht stonden ze hier met zandzakken die dijk te verzwaren. En eigenlijk de maatregelen die wij in Bezelsbroek hebben uitgevoerd om daar het water langer vast te houden, plus het verzwaren hier van de dijk, maakt hopelijk dat in de toekomst dat verzwaren met zandzakken niet meer nodig is. Ja, want de dijk was er al, maar eigenlijk was hij te laag. Hij dreigde inderdaad in 2021 overspoeld te raken, ja. Dus hij was te laag en ze hebben hem flink opgehoogd met de grond die wij in Bezelsbroek dus als gezegd hebben afgegraven. Dan zeggen ze wel eens het mes snijdt aan 2 kanten. Ja, een win-win situatie, ja. Ja, zo kun je wel kunnen noemen. Meer wind, zoals ja, win-win situatie op dit moment, ja klopt.